Van alles, hè. En vechten, hoor. Hier. En ja. En hij wil geld hebben. En zij zei, ik heb niet geld, zei ze. Hoor. Nou, toen wou ze zijn ding over de kop heen doen, weet je wel, een doek over de kop heen. En toen, aan het vechten, hè. Nevens de politie de vrouw zwier mishandelen. Ze nemen de zaak dan ik heeg op. De broer van het slachtoffer wen het jonkende wenark dat de oerval wie, maar hij had niet het jet. En dan kwam ze, zo haal mij op, uit het bed weer. En ik zei, wat is hier aan de hand? Ja, aan het vechten geweest. Ja, en het is er heftig aan het taggen. Gediend naar beneden, er is bloedspetters. Het is echt heftig geweest. Ja, het geweest. Hoe is het nou, Meijer? Dat weet ik nog niet. Ze zou hem opbellen, zei. De politie is een onderzoek begonnen. Ze hebben een buurt- en sporenonderzoek dienen. Meesten die tussen Jelveson en Zonoeren van de man wat Sjoen of Jet hebben, worden oproepen om contact op te nemen met de politie in Snits.